Hoe SketchUp 2020 installeren op Mac? In deze video ga ik jullie stap voor stap begeleiden bij het installeren van SketchUp Pro 2020 op Mac. In je e-mail na de aankoop vind je een link met de instructies. Daar vind je eens de link naar de downloadpagina. Bij SketchUp Pro 2020 kan je dan installeren voor Windows of voor Mac. Wij gaan natuurlijk in deze video Mac uitleggen, dus als je één keer op deze link klikt, ga je zien rechtsbovenaan dat hij gaat beginnen downloaden. Als hij het volledig heeft gedownload, ga je die terugvinden in de lijst en kan je hier op dubbelklikken. In je e-mail na de aankoop vind je een link met de instructies. Hij gaat daar jouw vind je eens de link naar de downloadpagina controleren, omdat je het van het internet hebt gehaald en om dan er een vervolg aan te geven, moet je dubbelklikken op het icoontje. Dan gaat hij deze pop-up weergeven, ook weer om jouw bevestiging te vragen van hey kijk, het is op, via het internet gedownload, vertrouw je dit wel? Natuurlijk gaan we op open klikken. Dan het volgende scherm dat we krijgen is eigenlijk om onze taal te kiezen. Heb je je taal gekozen, kan je bevestigen met oké. Dan gaat hij vragen waar je dat moet gaan installeren. Nu, mijn advies wijzigt dit niet. Ja, hij gaat dit op de juiste plaats neerzetten, dus install. Als je dan klaar is met het installeren, kan je zeggen Start Modeling Now of gewoon Done. Mag je dit venster ondertussen ook sluiten. En dan is SketchUp 2020 klaar om te gebruiken. Als we dan SketchUp 2020 gaan openen voor de eerste keer, dan krijg je dit als opstartscherm. Kan je de gratis testversie voor 30 dagen proberen. Ben je in het bezit van een licentie? Je kan een subscription hebben of een classic license. Heb je een subscription, dan kan je hier normaal gezien aanmelden. Heb je een classic license, dan ga je hier op klikken Add License. En dan ga je hier je serial nummer en je activatiecode moeten ingeven en toevoegen. Subscription kan je ook normaal hier ingeven, maar omdat ik hier al ingelogd ben, is dat niet meer nodig. Dan wens ik je veel plezier met SketchUp Pro 2020 te gaan gebruiken.